Ja, het wie schrikken daar van een middag op Schiermonnikoog. Aan het begin van de middag ontstier er een grote natuurbrand. En voor u is op het eiland verslagjouwer Gerrit de Boer. Ja, Gerrit, de brand liep het helemaal uit. In hoeverre is alles onder controle? Nou, dat is zo. En dat is duidelijk het goede nieuws. De situatie hier op Skier weer best wel even spannend duurt. Maar het is toch redelijk snel onder controle gebracht. Om een uur is half 12 kon je zeggen weer de brand weer onder controle. Terwijl het om een poer stolve begang weer. Maar ja, goed, het hier samen oors rinnen kennen. En ja, wat er alles van weet, dat is Jan-Willem Zwart. Hij is van de brandwacht Friesland. Ja, hoe ernstig en hoe bedreiging weer deze brand? Nou ja, elke vorm van brand op het eiland is op het stuit ernstig. Want het is zo droeg als hop hier op het eiland. En dat is eigenlijk in heel Friesland zo. Dus overal waar brand is, dat is gewoon ernstig. En dat docht dus ik direct in opperste staat van alertheid wezen. Hoe dreig wie het om dit te krijgen? Nou, dat ging eigenlijk vrij vlot. Er was een lietse brand. Dat breidde zich vrij vlot uit. Dat is mij 2 tankauto's-spuiten hier in bedwang houden. En hier op het eiland hebben we een hele bijzondere constructie. En dat is de zogenaamde ondersteuningspeloton. En het ondersteuningspeloton, dat over het algemeen binnen dat boeren die opleid binnen om de brandweer te ondersteunen met wetter. Dus die kwamen met jarrentanken hier op de plak. En die hebben geholpen om de brand te bestrijden. En dat is dus uiteindelijk vrij goed gang. Maar hier ik mis erin ken. Nou ja, alle ingrediënten zijn aanwezig dat het mis erin kan. Het is hier s'avonds hip te droeg overal. En ja, de wind die stiert nou redelijk gunstig, die gaat richting het westen daar. Nou ja, de brandwacht had goed inzet. En wat ik zei, met het ondersteuningspeloton hebben we dat goed in de klem hier. Maar ja, het is en blijft verrekte droeg. Tegen dank Jan-Willem Zwart en hier bij u stiert ik burgemeester Tineke van Gent. Hoe spannend wie dit hier voor Jim op het eiland? Nou, het is natuurlijk altijd spannend. Net wat Jan-Willem Zwart net al zegt. Het is heel erg droog. We hebben op het eiland een rook- en stookverbod. Dat is ook niet voor niks natuurlijk. We willen geen enkel risico lopen. En dan kan het toch nog misgaan. Dus ik wil iedereen wel oproepen om zich daar ook aan te houden, aan dat rook- en stookverbod. Ik moet wel ook compliment aan onze brandweer en het ondersteuningspeloton. Want die hebben natuurlijk heel snel en adequaat geacteerd. En ja, gelukkig is het hier nu bij gebleven. Maar we blijven natuurlijk wel opletten de komende dagen. Meer midden op het eiland, een aanlandige wind, veel harder. Ja, hoe erg vrezen jullie dat? Nou ja, kijk, ik ga niet op dingen vooruitlopen. Wij blijven alert, wat ik u zeg. We hebben een rook- en stookverbod op het eiland. Dat geldt trouwens voor heel Friesland inmiddels, heb ik begrepen. En alle Waddeneilanden. Dus ik wil ook onze gasten en de eilanders oproepen om zich daar aan te houden. Want dat is heel erg belangrijk. En als het misgaat, hebben wij gelukkig een hele goede vrijwillige brandweer en een ondersteuningspeloton. Ja, en onze boeren die allemaal water hebben aangevoerd hier naartoe. Dus ja, daar ben ik dan wel weer blij om dat dat heel goed gegaan is. Maar we blijven natuurlijk alert, want dat is echt belangrijk onder deze omstandigheden. Dankjewel, burgemeester van Gent. Ja, want laat duidelijk wijzen, het is natuurlijk net hier op het eiland, trots hele land. Het is hoppendroeg en dat betekent dus dat iedereen oppassen moet. En het kan natuurlijk altijd misgaan. Hoe is het goed aan? Er wie al opschaald naar volle meer ingrepen, dat weer letter net nodig. Maar dat gevaar, dat zit er altijd. En ja, op de eilanden in het bijzonder met al die droege doen.